We beginnen meteen vanavond in Tilburg. Daar is afgelopen zaterdagavond bij een meisje van 15 een stoeptegel in haar gezicht gegooid. Er is een signalement van de dader. Het is een blanke man met blond haar. Die is nog altijd niet gevonden. En er is ook nog totaal onduidelijk waarom die man die tegel heeft gegooid. Nu in de meldkamer in Tilburg live. Meneer Van Hooijdonk, wat is daar precies gebeurd? Nou, afgelopen zaterdagavond zat een 15-jarig meisje achter op de fiets bij haar 16-jarige vriendinnetje. Het was rond 11:55 en ze reden vanaf de Lage Witsiebaan de ringbaan West op. Langs de school De Rooie Pannen en net voorbij de Ahoustraat, ter hoogte van frietent De Smikkelaar, was er een man die zomaar uit het niets een stoeptegel naar hen gooide. Nou, die raakte het fietsende meisje tegen haar arm. Maar het meisje achterop kreeg die vol in haar gezicht. Was ze meteen buiten bewustzijn. En ze werd direct met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Hoe is het inmiddels met haar? Ja, ze is gelukkig weer bij bewustzijn, maar ze heeft wel ernstige verwondingen opgelopen. Ze heeft een zwaar gekneusde nek, ze heeft verwondingen in haar gezicht en haar neus is gebroken. Ja, en ze vindt het echt onbegrijpelijk waarom iemand dit haar heeft aangedaan. En ze vindt het daarom goed dat we vanavond de foto met daarop haar verwondingen laten zien. En ze hoopt met haar ouders ja, dat er toch mensen zijn die tips gaan doorgeven. Ja, een hele nare foto, maar er is dus een signalement van de dader. Die stoeptegel die is gegooid door een blanke man van begin 20. Hij is zo'n 1,80 à 1,85 lang. Het is een man met blond of donkerblond haar. Hij had toen zaterdagavond een petje op, droeg een donkere jas met capuchon, een donkere trainingsbroek, had mogelijk sportschoenen aan. En hij is rond middernacht van zaterdag op zondag dus lopend waarschijnlijk de ringbaan West overgestoken. Daarna is hij mogelijk nog gezien op de Nassaustraat ter hoogte van het Beatrixhof. Ja, meneer Van Hooijdonk, diezelfde blonde man heeft mogelijk 10 minuten eerder op de Kwaadeindstraat ook een auto vernield. Ja, en dat is amper 200 meter van de plek waar die meisjes zijn aangevallen. En er is inderdaad gezien dat een man met een stoeptegel die auto heeft vernield. Nou, de voorruit en motorkap die werden verbrijzeld, de zijruiten werden ingeslagen. Er werd zelfs ingekrast, een hakenkruis. En ook de tekst White Power werd er ingekerfd. En ook hier is het volstrekt onduidelijk waarom dat is gedaan. En wij hopen natuurlijk dat er mensen zijn die iets gezien hebben. Want wij houden er toch wel rekening mee dat het om dezelfde dader gaat. Want die vandaal is na de vernieling richting de ringbaan gelopen, waar ook die meisjes zijn aangevallen. Ja, zijn signalement. De man die we zoeken staat ook op de site of gebruik uw tweede scherm. Geef snel tips door als u vermoedt wie er achter deze twee extreme aanvallen in Tilburg zit.